de Wraad stiet in de bron en dat is geen ver van mijn bedshow. Ja, ze bruts onder de eigen van keunskilder Jan van der Kooi zowat de tredde intifada uit. Ja, het had wel eens oorswest, maar Colum die zette de door wie het hier van vlechtelingen, maar Faraon burgemeester Bernd Bilger. Goeie, dit is Bient op de dag dat het WTC hem kleermaakt als neetopvang. Ja, in binnenbeelden die wij kennen, ze staren gewoon. Ja, ze zitten nu nog in Warkum, in Colum en in Gerritsklooster. Maar ja, morgen komen er 600 vluchtelingen die de Friesland opvangen binnen. Die komen dus in het WTC Expo. Henk Vellinga, welkom. Treije Wiekelien ziet nu je rek als vrijwilliger van het Rode Kruis. Als coördinator van de neetopvang. En ja, toen zitten we hier nog te filosoferen van hoe zou het wezen. Wat zul je mooi maken? Hoe ben je getraind? Hoe ben je mensen getraind? Ja. En dan heb je 3 weken niet zitten, eigenlijk maar de poten in de modder. Ben je het mee eens? Ja, volledig oors. Er komt nou de dingetjes in daadwerkelijk de verhalen die dus van de radio is, die is dus van mensen, maar ook daadwerkelijk op locaties komt door de mensen in. Ja, die gewoon aangrijpen. Bandjes die dus gewoon op voor 4 maand die op een jaar van de mem lezen die gewoon hartstikke ziek binnen. We denken van hoe komt dit? Je komt in de verhalen van. Hetzelfde iemand die dus daadwerkelijk een kogel nog in het lichaam had, begint te ontsteken. En we zijn mensen die dus gewoon daadwerkelijk hulp nodig hebben, aandacht nodig hebben en die een goed plak even nodig hebben. En het is in die zin van ja, de roep is jongen ben we hetzelfde in Colum. Hartstikke mooi, echt geweldig hoe het al hier opricht. Maar het is gewoon net een ruimte best mensen hard wordt. Kist eigenlijk zeggen dat het verschrikkelijk is? Het is verschrikkelijk eigenlijk. Ja? Ik ben vanmiddag even in het WTC West even zien van natuurlijk de goede bedoelingen, iedereen bedoelt het heel goed. Maar als je daar tot januari zit, maar nee, ik word net. Nee. Wat heeft het mooie die jaren 100 weekend? Nou, het is wel in die zin, het had dus een hele van het Rode Kruis spreek ik, een hele leerzame periode geweest. We hadden gewoon, dus het aantal manhoorden wat erin zitten is onvoorstelbaar. We hadden dus heel productief, maar het is een. Ja, het griep die jongen. Er zijn dingen van jongens, je willen meer doen. Je wil gewoon mensen dus daadwerkelijk zwaar van, in die zin, hoe is het, ken het, doe ik net, mat ik net, maar je wil ze gewoon een goed plakje aan en dat ze hun veilig vielen. Dat is gewoon een heel belangrijk stukje veiligheid. Ja. Wij hebben om even een beeld te Jan van hoe het jouw werk is, want we maken net maar de camera's in de neetopvang zelf, net maar die mensen wezen, maar toch om een beeld te krijgen. Ja, ben van mooi rond 2 dagen en dat eindigt dan in het WTC. Maar hoe of Jochem komen je binnen. Het is eerst even mail checken wat er van in de nacht al je binnenkwam. Heel veel telefoonwerk, met telefoontjes dat is echt lopen, dat gaat gewoon de hele dag gewoon terug. Ja, wie niet horen, Henk Vellinga, Rode Kruis. Zou je mij even op mijn 06 even kunnen bellen in verband met de afbouw voor komende vrijdag even. Dan zorgen wij voor het inpakmateriaal en voor genau meeskinderen. 4 facturen van Vervels, oké. De samenwerking moet even goed gaan het laatste stukje even. Ja? Appie. Al het medicijnmateriaal, paracetamol en al dat soort dingen meer. Het feit dat zit hier, 500 meter vanaf hemelsbreed. Breng het hier maar even heen. Hoi. Nou, je wil je van erbij halen. Even een gesprekje met de vrijwilligers hier van, binnen er dingen die ze tjink aan binnen. Binnen nog belangrijke punten die we nog even praten moeten. Ja, ze zitten er hier. Ja. Zo, hoe is het hier? Nou, hartstikke goed. Ja? We stonden even het er komen goed. Dus even wat. We maken niks uit. We hebben dus alweer heel wat honger. Nee, we hebben al heel wat. Ik heb 2 hakken opgeplakt. Nou, jongens, hoi. Succes hè. Hoi. We gaan nu even naar het WTC. Gewoon eens even binnen zien, even zien hoe ze daar alles opbouwen voor de verhuizing van morgen, om het samen even te zeggen. Ik heb begrepen dat jullie tot en met zondag volgens mij het Rode Kruis medewerking hebben van Rode Kruisers als het goed is hier. Weet je? Oh. In ieder geval, wij doen het gewoon met personeel.
daar was ik even nieuwsgierig naar, even met een overdracht of eventueel medische Ja, dan zou gegevens. je even vragen naar Ron Beerstra of Jan-Dirk van Iperen. Ron Beersen. Ja, of Jan-Dirk van Iperen. Oké, ja, dan lopen wij die kant even. Ja, Ja, helemaal prima. Dan kunnen we nog even dingen kort sluiten. Moeten er niet al dingen kort gesloten worden? Nou, als je hier even blijft wachten, dan haal ik Ron Beers wel even aan. Ja? Oké. Dus je wacht je even, maar het blijkt nou dat je een uur het wordt. Nou ja goed, ik ken op dit moment mijn tijd verleggen als oorsverbroeder. Dus ik ga mijn telefoonnummer achterlaten en hij moet me maar even bellen. Als hij dat doet tenminste. Dus dat is wel even. Ik vind het wel best hier. Ja, ik vind het wel best hier. Mijn collega die het bij jou filmen, hij weer emotioneel. Want hij kon eigenlijk net maar ons in dit. Nee, ja, dat is gewoon, dan praat ik puur van mezelf. Maar de rinst in die haal en het gevoel wat me bekroop in die haal, wie gewoon van die hele ruimte, dat hele grutte. En nogmaals, natuurlijk iedereen, de meeste mat opvangen worden ze mat een plakje en iedereen doet echt met goede bedoelingen, maar het viel er voor mij net goed. Hè. Nee? Wat dan net? Nou, het is gewoon, ik denk van, ja, voor een weekend misschien, van een paar dagen is prima. Maar om tot januari de meesten in die ruimte te zetten en het komt voor. Is het onmenselijk? Nou, onmenselijk, dat wil ik net zeggen. Het is in die zin, ze had dus bescherming, ze had onderdaken en dat moeten we hun bieden. En ik snap ook wel, er is zo vol. Maar het viel voor mij net goed dat ik gewoon in een grote ruimte alle stromen kwamen zitten. En het is gewoon een stukje privacy, een stukje waarom komen bij jezelf. Dat lukt er net, denk ik. Bilke, jou hebben je gasten, zo neem je ze, hè? Ja. Je hebben ze Wim Gasten. een aantal dagen gewoon. Section, volgens mij, 16 dagen, ongeveer 100 mensen. Ja. Die komen nou morgen daar aan. Ja. Hoe zorg jij daar nou dan? Nou, ik zelf zet het op en ik zet direct zet op van mijn gasten. Want ik denk, Deksel, ze zijn heel kwetsbaar. Er hoeft ik maar dit te gebeuren of er is onrust en er is onzekerheid. En dan ben weer schichtig. Dat is juist gewoon. En wij kennen het managen, 100, 120, kun je al je wel managen. Maar 600 en dan helemaal van onbekend waar komen ze al je waai en accorderen. 3 groepen bij elkaar, die Gekkers Kleester, ja, maar en de nog rest meer. komen er meer, maar daar zie ik op zich niks van. Maar dan denk ik, ben ik helemaal eens met Vellinger. Ik zit daar al in, 600 en ze hebben zo haast 1 op 1 begeleiding nodig. Ja. Van der Kooi, jou krijg waarom uit Israël. Jou hebben dat zelf ook in een opvanglocatie daar west, hè? Maar dat wie dan in de Gaza? Nee, niet in Gaza. Ik was in een vluchtelingkamp in Bethlehem. En ik ben in Hebron geweest, wat natuurlijk ook een hele moeilijke situatie is. Maar had je zeggen nou hoe wij hier nou praten, hè? Verschrikkelijk hoe ze opvangen worden. Hoe zullen die mensen daar reageren? Daar heb ik geen idee van. Maar is het er oors? Wat comfort betreft is het daar zeker anders. Ja. Het vluchtelingenkamp en wat ik in Bethlehem heb gezien, daar is vrijwel niks. Nee. Dat is, en ook al bijna 70 jaar. Hè. Dus dat is een afschuwelijke situatie. Het is een oorlogssituatie, maar dat jij nou in dat soort loeren. Van nou, die mensen moeten toch niet wijzen dat ze wat wat zeuren ze. Ja, tuurlijk. Dat snap ik ook wel. En het is natuurlijk, wij proberen eigenlijk dat een stukje zekerheid en dat gevoel van bescherming. Maar ja, het is op een gegeven moment iets van nou goed, de foto's die ik achter daar zitten, die halen, dat je dus met z'n allen dus in je zo'n grote hal praat worden en net weten waar je aan tap bent. En net weten wat je dus gewoon, welke toekomst dat je in maakt. En dat is gewoon niet. Zijn jullie er al mee bezig hoe het moet wanneer iedereen is opgevangen? Nee, ik bedoel, over een half jaar of over een jaar? Zijn daar al plannen voor? Nou ja, goed. Ik denk de onzekerheid. Denk ik. Onzekerheid. Ja. Ja. Wij als Rede Cruise zijn, dus wij zijn puur voor de opvang en de verzorging van de mensen vanzelf. Dus waar ze straks in gaan of hoe het eerst verder gaat, dat is gewoon. Dat leidt de regering vanzelf hoe die dit soort dingen en het COA hoe dit soort dingen oppakt. Maar het is gewoon, wij proberen mensen in ieder geval zien te laten dat we er nou voor hun binnen. Want laten we even naar de actualiteit. Frensje komt er nou bij, hè? 200 mensen worden er opvangen. Burger wordt weer sprutsen. Maar jouw actualiteit is dat je alle dagen eventjes een slagje maken hebt. Ja, 12 keer 3 keer per dag ben ik daar. Wat dien je dan op zo'n dag? Nou, ik vind het heel wichtig dat ik ben nou even met 100 gasten geconfronteerd op hele positieve wijze. Ik wil dat ik verharden was, ik ben gastheer. Maar het is voor ons heel belangrijk in Kolm dat het heel goed verrimt. Want we hebben natuurlijk wel een verleden hoorn en wij willen een goede bladzijde in onze geschiedenis krijgen. Dat gebeurt. Het gaat heel goed.
En die saamhorigheid is geweldig van alle vrijwilligers en mensen uit de beveiliging en alles. Mensen uit de sportverenigingen. Squal, iedereen doet mij. Dus het rent fantastisch. En ik wil dat ik graag natuurlijk dat het zijn goede baan. Dat snap ik. Je hebben wat te winnen. En Jofine, ik dat de bewoners van Kolm hem revancheert ha. Zullen we even zien naar hoe die kanteling west het? Naar Verline en nou? Zo'n 1000 Kolmers kwamen bijna op het plein van de sporthal om te protesteren tegen een nieuw AZC. En wielst op die wijze de sfeer boeten hield iets opvakte wordt, begint binnen in een nog maar heel volle sporthal al de informatie van de gemeente en het COA. Intussen komen er heel tijd meer tjenstanders van boeten de zeel in. Een groepje jongeren rent heel snel terug naar voren. Ik denk dat de meeste Kolmers daar wel overheen stappen. Ja, dat geloof ik vast. Want? Want dat is geweest. Dat was een heel andere oorzaak. Dat was een AZC. Dit is een crisisopvang. En je moet ook eens vergeten. Ja, Bilke, er ontstier op een gegeven moment in het Engels het tiert wordt to columnize. Dus chinstonen, zeg maar, de AZC's. Dat is natuurlijk die columnize. Ja, maar daar zit er toch wel een besmet imago op. Dus is dat nou helemaal vatpoetsen wat jou betreft? Wat mij betreft wel, want column doet het geweldig. Maar we stralen het uit maal kwart, dat we dit samen kwart oppakken. En dat saamhorigheidsgevoel, ik hier dat inschatten, dat het net zo wijze zoek zat het nog in. Ging je het minder verwacht? Ja, minder. Maar dit gaat zo fantastisch. Ja. En ik praat natuurlijk met heel veel mensen en die hebben ik al eens zoiets. Nou kunnen we iets goeds doen. We kunnen zien laten wat we staan. Ben ik oorloden, maar we eerlijk zeggen. Ik denk ik maar importeren. En heb je incidenten meemaken? Nee. Nog niet? Nee. Ja, en dat is leuk, het positieve gevonden. Op een gegeven moment kwam ik direct weer gewoon even een rondje meidje naar mijn vrijwilligers staan. En er zit de jeugd en de meesten, dus, en Jim Gasten, om het samen te zeggen. Heerlijk tussen kwamen er wutjes uitwisselen. En dat is gewoon een ding van kijk. Dus het positieve, maar absoluut. Ja. Dan ben weer confrontaties van culturen. Want als een Kolmer famke of een Kolmer jongen die vatten weer de dingen ons op het uw gasten bedoelen. Dus dan maar sterk weer goed hoe het mee omgaan. Dat is wel weer interessant. Maar het is wel mooi, we kunnen een foto zien laten van een soort van. Ja, toch wel een moment hier. Dit is wie de Kolmer Oktoberfest. Hè? Ja. Wie dit een soort van proeven van bekwaamheid van jouw bewoners, dat het goed ging? Want daar heb je wel ingrepen, hè? Ja, wij het Oktoberfest, maar de grote tent zou de pal naast wezen. Ik zei, dat kennen we maar en die ene doelgroep er net mee confronteren en de oren net, maar net doen, nooit doen. Want deze mensen zijn heel bang. Ze hebben verschrikkelijk soort rare dingen mee maken. Dus het kan gewoon niet. Nou, met Johnny de Vries hebben we nog correct te keuren al je regelen en dat is fantastisch. Dus ik denk, ik wil de jongen bedanken, ik wil erheen en ik heb me in het Oktoberfest. Nou, en dan kun je nog een biertje drinken, hartstikke mooi. Ja. Even in datzelfde jocht. Burgemeester Kroon, je zit een collega van jou. Die Koenetsa zei ze, die demonstratie eigen volk eerst. Op het moment dat jouw gasten aan ze in het WTC komen, die blaas ik al. Want dat vind ik het mooi, want het is democratisch recht om te protesteren. Hoe zorg je jou dan nou? Nou, ik had natuurlijk contact met hem, want ik zei, ik wil heel precies weten, als uw gasten aankomen in Ljout, worden ze dan geconfronteerd met de demonstratie? Nou ja, want ze zitten op 50 meter van maar ik zei, dat mag nooit doen. Het is heel gevaarlijk, want dan is direct binnen de mensen van slag. En wat is dit en waar ben we nou beland? En hij had me verzekerd dat de gasten dan binnen en de demonstraties ergens oors en dat ze daar geen les van hebben. Dus dat wie een betingst van jou? Ja, want dan zei ik, dan liet ik die bus even net rijden, want ik wil dat net. Ik wil mijn gasten goed naar die auto brengen. Ja, maar dat is eigenlijk, het is een mooi dreambeeld, maar ze komen er toch, ze zorgen denk ik op hun mobieltjes, toch? Wat er al hier gebeurt. Juster heb ik verschillende mensen om me heen, Juster Jonglet. En dan gaat het dan in het Engels, want ze praten wel aardig Engels. En dan gaat het door het debat in de Tweede Kamer. Nou, ik schaam me ervoor. Ik denk, hoe mag ik dit uitlezen? Maar goed, zij weet het om het drommel, werd ze de Serenvinger Evendel lezen matten. En ze is wat betekent dat? Maar wij krijgen geen huizen. Dat leeft Joert leefde dat heel erg. We krijgen een huis op termijn. We maken in caravans. En wat zorg je dan bij ze gebeuren? Nou, werd die onwezigheid en angst. Ik ben eigenlijk heel angstig. Want er zijn mensen die rennen al vanuit Turkije. Dat wie het eerste werd ik me geconfronteerd waren. Dat 2 families die roen vanuit Turkije naar Oostenrijk. En die willen bij elkaar blijven. En die schrikken ze. We hebben zo'n soort mij maken. En nou in dit loon. Ja, en dan maar dan scam jou je dus voor je eigen politici. Ja, dan zeg ik, majority is gelukkig er net voor. Want samen met democratie. Maar ja. Ja, hebben je best in. Zul je ze missen?
Of ben je blij dat ze voort benen en dat het nog rustig is? Nee, ik ben net blij dat ze voort is. Maar je bent wel heel soort zwaar en kwiet, hè? Ja, nou. Dat is zo, maar ik zal ze wel missen. Maar we weten dat het zijn net blauw kennen. Het is een sporthal. De mensen bokt ik net 100 gasten maanden lang is ik net gezond. Maar wat dat betreft ben ik heel blij dat het Sagong is. Een fantastische mensen. Maar je kan in God vallen. Dat hebben wij dus vanmiddag even toevallig besprutsen. Stel je voor dat er nou, dat we dus deze locaties dus nou al hier oproemen. En dan hebben we niks meer. Nee, maar dan hoef je net door niet te zitten. Want het 200 keer nog bij een friend zit daar. Dat klopt. En daarom heb ik zijn, als er niks meer gebeurt, ik denk dat we in God vallen. Want dan wist door samplen te werken en dan krijg je een enorm stuk dankbaarheid waarom. Ik denk dat we op een gegeven moment, het klinkt misschien heel raar, maar ik denk of het missen gaan om die mensen te helpen. Ja. Maar je bent, dit heb je dien, je bent dus vrijwilliger. Je bent onderhoudsmonteur op machines. Ja. Het het jouw leven echt verrikken? Ja, absoluut. Dus, absoluut. Ik wil hierin terug in en ik ga zoiets jongens van. Tuurlijk, de maat op een plank. Ik maak mijn stukje ballen. Maar ik vind dit is gewoon. Wat je hiervan waarom krijgt, dat kist mij ben je heel beschreven. Echt net. Je sluit we maar, man. Bedankt voor je verhaal. Graag gedaan. Oké. Ja, we zullen verder zaken niet heel stuk minder triviaal binnen, maar toch wel belangrijk voor een heel soort Friesen. Want we hier deze week al hoe de treimter, het deervet en het glutsen. Ken je dat? Glutsen? Weet je wat dat is? Ja, dat is een geul. Een geul. Nou, ik ben vergeten Frieske woorden. En die helden wij deze week weer voor het jocht. En Joet hebben de laatste. Ik ben eigenlijk op zoek naar een shamalouk. Waar kan ik hier een shamalouk krijgen? Shamalouk? Nee, dat weet ik niet. Nee, ik geloof dat ik echt wel een plat Fries woorden weet, maar een shamalouk. Een shamalouk. Ja. Dat zei me helemaal niks. Nooit vergeten. Nee? Nee, geen idee. Een shamalouk is een badjas. Ja. Ja, wist je dat? Nou, ik had wel op televisie dat we lezen. Toen wie iemand die zei dat wordt. En waar is die de shamaloeken? De shamaloeken? Deze voor de dames en aan de andere kant hebben we de shamaloeken voor de heren. Ja, Shamalouk, dat wist je ook net, hè, Belker? Nee, dat valt me van jou af. Nee, jij zit er nooit in de Shamalouk even... Ik heb een badjas. Een badjas, oké, dat mooi. Ja, heel wat anders. En wat minder vrolijk, Pieter genoeg, want hij ging naar Israël om zowel de Israëli's als de Palestijn de keus van het schilderen bij te brengen. En onder wielens bruts onder zijn eigen een mogelijk treden intifade uit. Jan van der Kooi van Burgum die belibben een paar spannende dagen in het Midden-Oosten. 2 Palestijnen, gewapend met een vuurwapen en een mes, maakten hier meer dan 15 gewonden en 2 doden. De meest ingrijpende aanslag na bijna 2 weken van vooral steekpartijen. Het gaat om tieners en jongeren gewapend met keukenmessen of schroevendraaiers. Wapens die iedereen bij de hand heeft. Ze vallen vooral mensen aan die duidelijk als religieuze Joden te herkennen zijn of Israëliërs met een uniform. De angst heeft de straten weer in zijn greep. Ja, Van der Kooi, ik zou kijken, het wordt er net vrolijker op, maar blauw alsjeblieft, want je hebt een mooi verhaal te vertellen, zeker. Maar is dit nog even behandelen, want op 150 meter van jouw hotel, hè, waar een jongen vermoorde, ik weet het, een Palestijn volgens mij. Ja. Toen toch jou nog makkelijk voort? Nou, dat werd me aangeraden. Ik zat er... Terwijl het Sukkot werd gevierd, dat is het Loofhuttenfeest voor de Joden. En de hele oude binnenstad in Jeruzalem deinde van feestvierende Joden. En die zaterdag, ik ben even een beetje de chronologie precies kwijt, maar die zaterdag kreeg ik vanuit Nederland van mijn vrouw te horen dat er een aanslag was geweest op een Joodse familie. En kort daarna werd ik 's nachts wakker in mijn hotel. En toen dacht ik, de feestvierende Joden die steken vuurwerk af. Want ik had nog nooit geen geweervuur in het echt gehoord. En het was vroeg in de ochtend. En toen ik aan het ontbijt kwam in het hotel, toen zei de hoteleigenaar tegen mij van... er is daar en daar een Palestijnse jongen vermoord. Ja, vlakbij, joh. Ja, dat was op 150 meter afstand van mijn hotel. En
Ja, ineens kwam er wel heel erg binnen. En toen zeiden ze ook tegen mij van, we adviseren je om weg te gaan. Ja. En ik zei nog van, ik ben een toerist en ik kom hier om te schilderen. En iedereen kan toch zien dat ik geen Palestijnse of Joodse terrorist ben. En toen zeiden ze, ja, maar dat maakt niks uit. Want de situatie is hier zo explosief dat als het menens wordt, dan gaan ze echt niet even wachten totdat jij... de hoek om bent. Nee, intussen wordt er al sprutsen van een trede intifada onder jouw eigen dus. Nou, je bent gelukkig veilig hier weer aan. Ja. Mooi om te praten hoe de mooie dingen die je daar doen, want dat willen we dus nou echt wel heel graag behandelen. Even qua introductie. Op Wikipedia wil je jou omschreven als de beste nog levende kunstenaar van Nederland. En je wordt ook de leerling van Da Vinci neemt. Nou, dat zijn wel hele grote statements. En we hebben het in Burgum. Prachtige schilderijen. Achter mij te zien. En deze wil ik even zien en die hoor ik dan even zo op, want dat is het voor de camera. Overigens moet je niet alles geloven wat er over mij geschreven wordt. Waar heeft dat erop geschreven? Heet het zelf opgeschreven? Wikipedia mag je geloof ik niet zelf schrijven. Nee, dat zijn... Dit beeld even zien laten Kim. Want jij mag even vertellen wat... Ja, dit is een heel herkenbaar beeld. Iets meer. Oh, sorry. Ja. Nou, ik lees hem wel meestal niet zo. Het begon, even in het kort, het begon heel aardig met een uitnodiging van een Israëlische collega's vorig jaar. Van kom naar ons land, want wij hebben geen traditie op het gebied van schilderkunst. En jij zit in een traditie die al vanaf 1400 loopt. Nou, was geweldig. Ik ben daar heel hartelijk ontvangen en rondgereisd. Ik heb een privéchauffeur gehad die mij overal naartoe heeft gebracht. Ik heb daar ook gewerkt en toen kwam ik terug in Nederland en ik was helemaal onder de indruk van zo'n prachtig land. En toen zei een vriend, een verzamelaar van me, die zei, weet je, er is ook nog een andere kant aan dat gebied en dat is de Palestijnse kant. Ja. Hij zegt, om nou daar een goed beeld van te krijgen, zou je ook eens contact moeten zoeken met de Palestijnen. Hij introduceerde mij bij een belangrijke Palestijnse zakenman, meneer Zaïk Houri. Een hele belangrijke meneer. Daar zijn mijn vrouw en ik heel hartelijk ontvangen, afgelopen voorjaar. En die meneer die nam mij mee naar zijn dakterras. Hij heeft een huis in Oud-Jeruzalem, een huis dat 800 jaar oud is. Ja, daar heb ik nog een mooie foto van. Dus we zien een keer ondertussen alleen praten, hè? Want zie je hier. En dan zeg je de koepel die heel bekend is van... Ja, hij heeft dus het mooiste dakterras van Oud-Jeruzalem. En ik zei tegen hem van... Eigenlijk hoef ik niks van u, maar ik zou het heel bijzonder vinden als ik hier bij een volgende gelegenheid eens een keer een serie schilderijen mag maken. En toen zei hij, nou, bel mij op wanneer je komt, dan krijg je de sleutel van mijn huis. En dat is natuurlijk ook heel bijzonder, want wij horen over de Arabische wereld heel veel vervelende verhalen. Maar dit was dus ook een Palestijnse meneer die gewoon tegen toch een betrekkelijk onbekende man uit Nederland zegt van, mijn huis staat tot je beschikking. Dat is mooi. Bel mij op. En ik had nog zoiets van, nou... Eerst zien dan geloven. Maar ik was in Jeruzalem en ik belde hem op. Hij zegt, ik zit nu in Amerika. Maar ik geef je even het nummer van mijn housekeeper. En Warempel, wij spraken om 9 uur af. En om 3 minuten voor 9 kreeg ik de sleutel van zijn huis. Dus ik heb op dat dakterras een geweldige tijd meegemaakt. Nou, onder oren, dit schilderij. Hij roekt echt nog. Want je hebt hem krijg al maken, denk ik. Hij is heel erg vers. Ja. Ja. Maar nou is het mooi, hè. Ze willen je er hebben als professor. Als gastprofessor. Ja, dat klinkt romantisch. Nou, de Universiteit van Bethlehem en de Kunstacademie van Ramallah. Hè? Ja, dat klinkt erg romantisch. Ja, maar dat is net de Albertje, want dat is net een goede manier bij een televisieverhaal. Nou, in ieder geval, deze meneer Koeri die vroeg mij, mag ik jou introduceren in mijn volk, om zo maar eens te zeggen? Ja, natuurlijk. Iedereen die mij een vraag stelt, krijgt een antwoord. En toen ben ik teruggegaan naar Nederland en meteen de volgende dag was er een e-mail van de Kunstacademie in Bethlehem met het aanbod om daar als gastprofessor te komen werken. En dan zit je wel meteen in een dilemma van, ja, ik geef ook al les en ik heb ook al hele goede contacten met de Israëliërs. Hoe gaat dit verder? Ja. Maar ja. Mag je een kant kiezen of iets krijgt net? Ik zeg ook, ik ben daar ook eerlijk in. Ik ben eerlijk tegenover de Palestijnen en tegenover mijn Joodse contacten. Luister eens, ik ben ook bij de andere kant. En het gekke is dat ik niemand bezwaar heb horen maken. Nee. Ze zeggen allemaal, vooral doen. Ik ben natuurlijk geen politicus, ik ben geen historicus, ik ben schilder. En ik ben daar ook als schilder. Dus vraag mij ook niet wat ik ergens van vind. Dat hoef ik dus nou ook net het wel. Nee, maar vraag me wat ik heb gezien. Ja. Nou, wat heel Sjoen, want dat vind ik zelf wel opmerkelijk. Je jou dus Israëlische studentenles en Palestijnse studenten. Ja. Is er nog verschil tussen? Qua schildering?
Qua schilderen. Schilderen zijn oors. Hij is een andere visie op de vrouw. Kijk, Israël is een welvarend land. En die studenten hebben ook toegang tot een onderwijssysteem. In Palestina ligt dat toch wat moeilijker. Ik heb daar ook veel resistance paintings gezien. Dus zeg maar schilderijen van soldaten en van kinderen. En ik heb meteen ook daar op die academie gezegd, ik kom hier werken, ik doe dat voor jullie, ik vind het leuk. Maar vraag van mij niet om jullie te onderwijzen hoe je verzetschilderijen moet maken. Mooie schilderijen zoals Mediterus of Hindes. Ik heb gezegd van, vraag me wat je wilt leren. Ik heb geen geheimen. En hun vraag was, leer ons schilderen zoals in de Nederlandse kunst van generatie op generatie de informatie is doorgegeven. Dus dat doe ik. En als tegenprestatie heb ik, ze vroegen wat wil je verdienen? En ik heb gezegd, nou, ik hoef geen geld, maar ik wil als tegenprestatie dat jullie mij een auto met chauffeur leveren. Chauffeur annex tolk. En ik wil heel graag in Palestina rondgereden worden. En dat was een voltreffer. Ja, fantastisch. Nou, mooi verhaal. Onze tijd zit er helaas op. We kunnen nog wel oeren luisteren, maar Van der Kooi, we komen graag. Wij maken er gewoon een documentaire van. Dat is toch prachtig om te zien hoe dat kan. Nou, ik mag het toch even vaststellen. Maar de pitch is nou al die. Dank. Bedankt, Jemek. En succes de komende dagen. Want voor jou zit het werk er zeker nog net op. Ja, dit wie bient. Van nou, ik wens je nog een hele mooie oefje. Joey van den Berg moet de malaise bij Sportclub Heerenveen. De goals van Okbetje en de bijbaan van